gewoon zoals kan ik van die acht. Kan ik zeggen, dat is lekker om in die acht te blijven. Dat is bijna rustig. Als men net die mensen, alles bijna bezig, al over ons kinderen. En die kinderen van vandaag, ik wil eens praten. Kijk nou hier, het is een karre omgereden. Maar die acht kan ook soms tegen gevaarlijk wezen. Ze moet maar rondkijken voor skelms en mensen wat willen roven. En die wil alweer die broer op voor zijn huis. Maar in die acht staan ons allemaal samen. Oh, hij gaat nou lekker pakken. Nou, ik als Kevin een normale zin wat in de aard blijft. En daar slaap ik een beetje laat, want het is lekker schoolvakantie. Wat heb je dan nog? Zwaar alweer. Ik krijg 15 uit 50 alweer. Jo jong, het is maar dom jong. Normaal, dit is zwaar eigenlijk. Ja, dat was niet zo zwaar, het is hoe het drijft nou. Nou, hoeveel het jij gekregen? Hier mijn broer is maar 85. Hier mijn broer is meer opletten in de klas, jong. Hallo, op nou? Je moet opletten moet dat, het is amper einde van het jaar moet dat. Nee, hij is alright, ik weet er aan slag. Hier is hij 15 uit 50 gekregen. Opa, blijf net stil. Oké, het is 35, relax nou. En nou is dit midden van het jaar. Als ik kijk einde van het jaar, wie draait en wie slaagt. Wat is het voor mij? Zeg ik draai en ik slaag. En net als kunde, bro, net als kunde. Wat? Wiskunde is bij je belangrijk hoor. 8 jaar oud en jij ook nog van school praat. Zo ja, hij is nog mijn vriend hij. Zo één dag, ik had nog een lekker uitstapje. Rijvis en ik toe. Hij meisje van nooit dag, joh, ik lijk haar hoor. Zoals ik hier sta, denk ik, moet ik samen nog gaan praten. Ik is op mijn zenuwen, maar ik ga nu. Hallo girlies, hallo girlies. Hi, mijn naam is Kevin, aangenaam kennis. En wat is jouw naam dan? Mijn naam is Nicole. Nice to meet you, Nicole. Is het bij een mooie naam, hè? Ja, dat is een mooie naam, hoor. Waar blijft zijn, meisje? Ik wil wel weet waar ons blijft. Meisje, alsjeblieft man, kalm, ik praat aan tikken. Nicole sa paat kasi sa iba kasama opkis parate. Nou, wat gaan naman jou? Ja, Rera, wat gaan naman jou? Kaya liever? Saya muna liewag kay Van, saya plagen ons. Ik heb dit nou samen jou praat, ik praat aan die meisje.
Niet die meisje onder van die jongen. Oei, ja, kan zijn nu opwonen hier, jong. Ja, we willen auto weer op. We gaan naar huis toe. Kijk maar, hier moet de wel in de mensen pad staan, hier. Hier gaan zij. Bisa mi po, kinusyo kuwata ya. Aroy, ba't sa foto ya? Ek biyo mas neto para sa Michael man. Michael sa chomi mengi yaw dito na way. Yesus. Vi, kan vi para dyan? Ay, mooi me si Wafa na kapraten. Oh, ya diyan kapraten mo na. Nice, is een lekker persoon, maar gelijk aan het zombie niet. Hij kan zijn zombie is voorbarig voorbij jou. Wat maak je Tommy aan? Elke keer als ik praat met kan, dan wil ik zombie iets slechts zeggen. Hij kan dus zijn lastige mensen wat in de mensen op pad wil staan. Geen worry, ik heb toch al zeggen dat ze pas aan alleen. Nou, we zijn net vrienden, we zijn net vrienden wees. Voor likes. Dan zijn maar het zo. Hij kan dus mijn brother aan de wees, ik maak aan mijn. Zou ik maar zien, ja. Ja, ik was voorbarig, jong. Hij kwam zomaar net naar die kant toe. Hij zei ook niet van hem. Wat ook je? Anong baskoftoki wat hij onderbeleid? Ay, vasin sa mas coffee. Oh, hij vat nog zijn paard. Ik vat die zijn paard niet. Leo, zij doen. Paano ang gebeurd is sa'yo ni Oki? Leo, dat lijkt je ook iets smaken. Zij is mal, hij was me net vriendelijk. O ga vriendelijk, ako siyang baskof. Oo, pa weer van hem praat, zij maakt hem belangrijk. Ja, is laat die belangrijk. Owen, ze is Noe. Paano ka na? Man tanaw. Ay sabi akta, ikan kan. Hallo, kent u nog voor mij? Ja, ik kan wel nog veel. Ik zou ook van Noe dag. Ja, die hebt jammer voor mijn vriend hoor. Ze is soms met zo'n baskof. Zij is joh, we zijn niet van mij niet. Ik weet die, ze zwemmen allemaal. Zij moet wegkomen, jong. Het zijn nou pa duister. Ja, ik ben niet heel niet draaien. Nou, hoe komt ze naar jou dan nooit hier rond? Dat is bij je niet huis. Nee, ik like. Kijk, ik wil je voorbarig klinken, maar kan ik met jouw vriend is. Ons kan elkaar nou en dan, ja, met deze weer. Ons kan zitten ook nou en dan, ik weet niet. Wat denkt zij? Ik weet die, jong, mijn pa is bij je drinken. Ze kan zeker vrienden. Ik weet die, als maar wat met mijn pa gaat zingen. Pa zou me like, man. Jo, kent u mijn pa? Ik kan zeker eens hoe beter zijn. Zo gaan zingen, maar ik weet die man. Als het goed dan was dan. Ik had de kwartalen zeer wat mee, zo zitten maar. Zo morgen na school is ik bij jou, ne? Morgen? Ik zeg al met ons kinderen, man. En ons krijgt het vrijdag. Zo, ik wil het met een beetje jaar, man. Morgen? Dan is het die aan het dit maken. Het moet morgen wees. Alsjeblieft, ons krijgt vrijdag. Het moet me jaar. Het zijn niet nog vrienden wat ook aan jou. Ik heb niemand. Oh, oké. Verder we ons klaas aan de tafel uit. Baila vies, kaza. Nou, die is nog maar aan het Tommy tonight. Hij is de stoutste van allemaal. Weer het zou komen met Icon. Nee, misschien ga ik morgen tot daarbij Icon. Ja, dan moet ik dat zien. Ik heb hem al verteld van hem, mensen. Wanneer ik is zo opgevonden. Terwijl kan hij lopen in het bos, wordt ons opgehouden door iemand.
Kami yaman may mas ganda. Mas ate, bit mo sa mo na ito skilay. Daw, sa kamas dang. Biso iyak, asa cute, payaw. Buufat ay kan. Buufat ay feel siya. Payaw kung magsasumapa, magso. Para ka magsumapa. Ik kan zo nooit sociaal en stap nog lekker in die bos. Schielijk zien ons, staat iemand voor ons. Mijn hart klopt, maar tonight lijkt zo kalm. Ik weet niet wie is die persoon is of wat hij zoekt. Hij staat met de dang in zijn hand, terwijl hij ons hier maakt. Toen ik eerst op de mes zien, toen moet ik weer achter. Ik heb het gevoel ik is aan het varen. Ik val heel mooi, maar moet net een seal maken. Alsjeblieft, alsjeblieft. Ja, Motti. Dat is een mooi, dat is een mooi meisje. Saya diuk sih resek dong ke sini di gua sih resek dia bakit. Wat aan ons, wat is dit? Nah, dus man ito pre. Nah, gimana tuh sih? Aman aja naik ke bis wat. Hai, ons, wat is dit? Lakalak na, was man ito pre. Mata sabi ako tinuod. Signalo kom ik zei tonight is de stoutste. Vandaag is die dag. Vandaag ga ik erbij kijken. Bismillah guys. Ikaw! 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 Hello? Kaya ka maanton mo? Kaya ganos lang ka sa akin sa to. Ikaw mo. Kaya ako may buka. Asya.
kan ik zeggen? De leeuw is een lied. Wie is hij? Maar oeh. Hou je mond! Ik praat alleen! Hou niet uw mond! Alsjeblieft, hou niet uw mond! Wat zoek je hier? Ik die ook al Hier, teken nou, was hou niet uw mond! Hou niet uw mond! Als je stil hebt, ja? Wil je stil hebben met Piara? Nee, oom. Ik wil eens Zijn stil. nog net in. Weet ik hier weer jongens is hem mijn mond om. Huh? Wat wil je stil, ja? Is niks om te stelen, niet? Wat wil je stelen, ja? Is niks om te stelen, niet? Het gaat dan dus niemand niet zijn, niet? Het is een kans op wat. Oh, Kevin. Hou hem, bro. Oh, kom je zijn zo afhouden. Nee, bro. Ik heb iets slecht overkomen. Haha, wat nou weer? Nee, je ziet een grapje, mijn bro. Wat er dan gebeurt? Ik was met gaan staan bij Nicole. Ze sommige jaren met mijn huis weer. En toen? Ja, mijn bro. Ik was zo opgewonden. Toen wist ze wat gebeurde toen. Wat er gebeurt? Nu nog een lied vertelling. Want zij ook van licht zijn. Ik kom nog zo lekker bij in zijn. Nou, ik denk ons gaan nog lekker beetje ja zijn huiswerk doen. Zo, ik zit nog aan, wacht wat we zijn boeken gaan halen. Om te bij die punt. Ja, en mijn bro, die daar kijkt zijn pa op. Jo, En toen? yo, ik dacht of je kijkt zijn pa zo niet hoor. Positief was hij. Hij kent zijn pa streng. Ik zeg wel liggen oren die. Nee, mijn bro, hij is streng, hij is mal, hij. Wat bedoel ze? Hij kent zijn pa's man. Oh, mijn bro, ik wil nog praten met mijn oom. Hij oom ook me uit de stoel uit. Ja, mijn bro, hij bent ook mee. Zo kan je om joh. Oei. Bro, ik ga nooit weer komen. Zijn oma mal. Het lijkt hij me eens mal, want een normale mens is gewoon niet. Maar meisjes pa's altijd moeilijk hoor. Nee, ja, hij wil me iets anders. Het lijkt hij wil wel zal mens dood, maar... Ik moet zo'n per blijven en hij kent dat wel. Ja, mijn bro, nooit weer aan de gaan komen. Als ja, dat zijn niet meer waarom hij kent die. Mijn bro, ik weet niet, maar ik weet echt wat om te maken. Los, hij kent zijn pa joh. Doe het gewoon rechter, doe het maar. Bro, dat kan niet zo zijn, niet bro. Ja bro, ik geef je aan de kant hoor. Ja, ik vind het zo fijn. Als ik hij kan zien, wil ik niet. Oh, het zal even staan niet, mijn bro. Het zal even staan niet, mijn hart. Ja, ik kan niet geloven dat mijn pa aan mijn school was met Kevin. Dat kan gebeuren. Hij heeft ook bij mij gekomen en ik wil hem gaan helpen met zijn huiswerk. Ja, toen zag mijn pa hem wegjullen. Ik voel zo slecht. Nee, het is ook slechter voor je. Kevin is een nice persoon hoor. Wist die Kevin ook even van die apparaat? Aan een vervelende kind. Wat is jouw probleem met hem? Hij heeft jongens niks gemaakt. Kom eens aan zijn opkomen. Houd zich aan hem. Kan ik je vrienden wees met een oude niet? Ja, dat twee niet hè. Hou op. Nee, dat laat ze wel dat mis afstaan. Ik zal niemand afvinden, maar kom liggen. En ja, dat twee opbouw. Als die kant. Jullie hebben niet zo weer met elkaar, jullie zijn als vrienden. Gaan zij niks zijn niet? Ja, dat is allemaal onnodig en dat is nogal ook. Ik weet ook wat is haar probleem. Ik weet ook hoe ik samen met haar oude vrienden zie. Wat zei die ook heel wat? Nee, zie je mensen normaal begrijpen. Ik ben ook wist die Kevin ook. Ik wil ook niet. Nou kan ik me zeggen, ik weet niet van hem. Nee, ik wil van mij van ik ben het. Ik was samen. Ja, het lijkt nou ik een keer met haar taal nou. I am dead! Wat is dit zo? Dat moet nooit gebeuren. Ik wil zien wie die Kevin ook.
Hoekom het jy met pa gesê dat Kevin langs die pad gepraat? Nou kan jy niks sê en jy. Jy wou praat zeker niks zo paren zijn niet zij. Helemaal niet kom lieg jy. Hé, je wou maar zeker niks zo paren zijn niet zij. Maar kom pas kan van goed die. As jy is jy, ek weet is jy. Ach, geloof wat jy wou man. Weet jy, ek wil nie meer vriende wees saam met jou nie jy. Hé, nou moet nie ek jou vriendskap nodig hê. Moenie weet by my kom nie ook en moet ook nie by die skool met my sit nie. Dan moet ek waar, dan moet ek het ook nodig. Ik had er maar nog andere vrienden. Bly net weg van my af. Kan jy Menta meer nog goedjes uitsorgen? Ek gaan nie meer saam met Menta vriende wees nie, regtig waar. Gaan alles nou oor Kevin? Nee, dit gaan nie net oor Kevin nie. Dit gaan oor Menta wat praat agter my rug saam met my pa. Nie Kevin se meisie te nie wat is dit? Wat die meisie? Meisie met die blauwe gesig. So wat julle twee so goed uit. Moenie dat tussen julle toe kom nie. Ek wil nie meer vriende wees saam met Daniel. Ek kan maar vriende wees saam met Daas julle wil. Is die ook iets wat nou hier staan? Julle dink hy is Kevin se vriende dan. Broer, aan je voorstel nou. Het zo niet lekker recht, jong. Kunnen staan aan ons stallie. Hallo, het is misschien Kevin zijn meisje, nee. Nee, kassie. Ouwe, die kan staan aan een Kevin af, nee, broer. Ek dan is met 'n vriende man. Worry, vrienden, maar als niet wat klaar. Is recht, ja, is maar net vrienden. Yes? Wat zit jij dan? Ik is zo rijdt in zijn. Ik zo reg. Wat is jouw naam? Mijn naam is Jordan. Yo, ik hou van Jordan, maar ik het riet het Jordan. So dat betekent na ano yung nummer ka? Ik stel een boodschap sturen op WhatsApp. Maats. Dis wat my so in die jalen maak nie, bro. Amannetjie kom nog regtig weet op my dondersdogter. Hy kind is besig om my net jalen te maak. Wat is dan nou weer fout met Sy wil nie wegbly van hy klong en lyk dit vir my. Jy moet kalmeer, my bro. Jy moet probeer om te kalmeer. As kinders, hulle is nog klein, sien jy. Hulle weet wat gaan aan. Hulle is toch maar net vriende, man. Vriende se gat, by my werk dit so nie. Wat 'n vriende. Moenie so hard is op aan my bro, man. Ek wonder wat beplan hy klonkie. So klein is dit as ek wonder wat beplan hy. Jy moet regtig leer om te relax, my bro. Jy kan nie ook wel opwerk vir enige ding nie, my bro. Jou gesondheid. Jy sien hoe oud lyk hy. Wat hy my kan rondom so oude klong wees. Hoe kry hy nie vriende vir hom van sy ouderdom nie? Hy lyk brater oor 21. Jy oordryf seker, man. Ek oordryf nie. Jy moet so lyk hy, man. Jo, maar ek skelm. Jy moet kyk aan jou gesondheid. Jy kan nie so aangaan vir enige ding nie. Nee, ek het net 'n slegter gevoel oor hy enetjie, man. Hy lyk soms soos 'n stout klonkie vir my. En vir hom sal ek nooit vertrou nie. Waar? By my dogtertjie nog nooit, jong. Waar? Maar my kind swanger maak en dan moet ek opgeskets met 'n papnekkie. Hy nergens te van nog nooit. Nou gaan jy te ver. Hulle is nog kinders. Rader, sy ken nog man. Dis hoe die lewe gaan nie buite. Maak jy kinders groot, my bro. Verstaan waar pa aangaan, my bra. Dit sal nie bestaan nie, man. Dit sal nooit bestaan nie. Ja, my bro, ek het nou nie kinders, man, maar die way wat jy aangaan, ek voel apart, man. Jo, my pa is te hard op my of so. Nie so was jy, my bro. My bro. Maak julle sag groot, dan kom hulle positief in 'n tik op uit. Maar maak hulle net hard groot, dan sal hulle baie gedisciplineerd en dan kan sulke kinders dat graduate en ver gaan in die Ja, lewe. jy genoeg, jy het 'n punt, Wat nee. toe? Maar sy is hard op pa, sy hokka, sy mag nie vriende sien nie. Sy is 'n man en ek se man. Sy weet vir 'n feit waartoe daai ding gaan lei, my bro. Sy weet vir 'n feit, as 'n ander saak was nou op meisie vriendjie, dan kan sy maar gaan, maar mansmens. Klong, as hy daar wie dat hy donderse klong wie ek gaan hom moer.
Ek gaan 'n moer raak. Gaan wys ek kom kry. Gaan ek 'n moer met hom. Ek gaan uitvind waar bly hy Bliksem se ouers. Ek gaan tot by sy ouers. Ek gaan sy pa sommer in die keel gerip. Dan gaan ek sommer sê vir sy ouers, hy moet wegbly van my dogtertjie af. Ja, my bro, moenie hy doen nie, man. Kos, op die einde van die dag, nee, gaan dit nou julle gestreer en gefighter is. Sy weet hoe is dit om 'n dogtertjie te hê, my bro. Die wêreld is vuil en wreed buite, my bro. Die wêreld is nie meer selfs soos hy het toe ons nog kon geloop het in die nagtelike ure, kon jy fokol oor. Hier kan jy nie kind winkel toe stuur, dan word die kind invoer, op 'n kind word kom iets oor. En dan, wie val op die ouers mos. So ek moet my kind mos beskerm. Ja, dit is 'n punt, nee. But, as jy gaan hok en weghou van 'n vriende af en goede, sy gaan begin en sê, ja, my pa is kak, my pa wil my nie dit laat doen nie. Sy gaan begin dinge doen agter jou rug. Wat sy nie van gaan uitvind nie. Dan gaan sy met oudjies regtig begin uitgaan agter jou rug. So jy het jou WhatsApp nommer gekry? Ja, as jy het 'n WhatsApp nommer gekry? Great, dis 'n mooi begin. Dis hoe dinge gedoen word. Dan. Right, goeie begin. Is dit daar maar 'n boodskap gestuur? Nee, ek het nog 'n boodskap gestuur, man. Hoekom maar nie? Nee, ek weet hoe my eerste boodskap te stuur. Hoe bedoel sy? Sy weet nie om die eerste boodskap te stuur. Sy sê net hallo. Wat is so moeilik in dit? Is net hallo, is al. Maar lang my bro, ek wil so hastig as jy. Awai, sy gaan lank maak, my bro. Gaan 'n ander bro instaan, my bro. Dink sy enige bro kan ek kan by my af. Sy sal moet vanaf speel, man, net sy. Sy sal moet vanaf speel. Ek wil hy kan doen ding ek is op dit. Ja, dis reg. Wat jy sê. Sy moet ook nie te op het as jy. Maar sy kan niet lees, hy kind 'n boodskap stuur. Ja, om te kan sê vir hy kind, hier sien sy. Ek sal vanaand vir 'n boodskap stuur, maar kyk jong. Ja, maar kyk hoe gaan dinge af vanaand af. Sy sien ek selden. Ek ken net die jare uit van moedjes. Ek ken haar ook so my palm van my hand toe, bro. Ek kan jou 'n ding of twee leer op, bro. Ek het al moedjes gehad al. Wat my nie kan uitlos, joh, bro. Worry, man. As gevolg van my trap, hoe ek aankom op brouwerie, man. Jongens en meisjes het ek afgevat soos niks. Vra by skool wie selden. So ek kan jou 'n paar dinge leer, vader, wat sê jy? As jy wat ek wou wat sê jy? Nommer 1, moenie wat dit lyk, sy nodig vir haar nie. Hoe gaan sy met ek like haar? Daai is die ding. Sy moet wonder of sy haar regtig lyk. Moenie wat sy dink, sy's al een nie. Sy moet weet, sy kan nog enige tyd aan 'n motjies kry. Ja bro, sy moet dit weet. Once hulle sien, sy is ego hulle, dan verloor jy. As jy Maxen, Vat nood van hy. Laat weet my wanneer sy reply het. En af en aan sal ek verder kyk. So kan jy mente gaan nou heeltyd kwaad loop vir mekaar. ek dan gesê ek gaan nie meer met haar vriende wees nie. Het is verkeerd wat sy doen om my pa te sê. Het is verkeerd, sy weet jou pa streng en sy weet jou pa gaan jou uitskil. Maar julle kan maar vriende wees met haar, ek sal nie kwaad wees vir julle nie. Hier kom jou broer hallo. Ek het 'n appeltjies aan nou te skil. En nou? Ek weet dan wat is by mekaar. Pa het my gesê, Wat doen ek? nou wil dit dom speel. Wie's die Kevin Lighty? Kyk jy, my nie enige goed glo nie hoor. Ek vra jou iets. Wie's die Kevin oukie? Kom kan sy my nie antwoord nie. Kevin is maar net 'n vriend. Hoekom maak hulle goed ding daarvan? As jy my gaan kry by jou. Of ek vang hom in die pad. Dan gaan sy sien wat maak ek. As is maar nou net vriende, as my nou Want die kom by my met vriende goedie. As no ons hy. Sy beter werk bly en hy maar as beter werk bly. Sy weet net so van die route. Jy moenie my involve, ek weet niks. Sy weet net so van die hout af, né? Sy, wie's die Kevin? Wie's die Kevin? Sy wou mos die kan sê sy vriend. Wat 'n vriend.
Away, I can type boodschap sturen, mijn bro. Gestaan de boodschap sturen, ja. Toen wat zei ik mijn bro? Nee, ik kan nu nog een reply niet houden. Geen tijd niet of. Nee, ik is aster, ik is kalm, ik is kalm. Kijk, je wordt het doen. Hallo meisje, ik is Sjaalden hoor. Hoe gaat het aan met jou? Nou, het gaat goed aan jou? Nee, sexy guys, klaar moest je man. Nou ja, is iets wat ik je wil zeggen man. Ik luister. Ik vind je aantrekkelijk man. Zo wat je zegt, joh, nou maar misschien kan ik je nog aan werkbank te bewijzen. Je zo rijdt ook, ik stap alleen niet. Ik wil niet zeggen, joh, bij een meisjes wat een guy wil lezen zoals ik. Maar niet allemaal qualifying. Oké, ik is blij met hem. Zo maak gebruik van die kans dat het nou is. Oh, maar ik stel ongelukkig belang in. Huh? Ik stel er belang in. Zeg je woorden voorzichtig. Als ik weg zie, dan is ik weg. Als klomp voor ze niet zie hoor. Nou krijg je aan de faciliteit. Nou wat we waard zijn, ik het zeggen. Nee, ik krijg gezegd, ik ga alleen staan bij je toe. Zo wat ze zeggen, ze nog maar indruk op me voelt. Nee, ik is zo rijdt. Ach nee, wacht meisje, het lijkt of ze ooit zij aan kan, lijkt zij zo mooi. Zij is toch maar niet aan mijn liekie. Hoi, ik heb uitgevonden wie is die Kevin Light jou. Wie is die jong? Waar blij? Hoi, en hij bleef onder die pad mee, bro. Hij is zo bang, jong. Was mij jong vastdrukkerend. Waar is hij? Als hij met mij. Hij lijkt eens op je moeilijkheid maken, weet je. Hoi, en was het meisjes toch? Net ik ook zo gevoel. Zij wil ook je weer blijven naar Mafi. Alles lijkt vrienden, maar ik geloof niet goed. Hoi, ze kan maar zo zelf doen. Waar zal er ook in een meisje vrienden wie zou je? Ik wonder wat is hij zijn plaats aan meisjes drukken. Ik wonder wat wil hij proberen. Hij moet aan mijn verkeerde persoon. Ken je mij? Ah? Hij ken je mij niet. Hoi, je moet hem wees me, bro. Wees hem. En als hij niet wil horen, ja, maar niet maar voelen. Je gaat net één keer bij zijn meisjes een keer uitlos. Net één keer. Lijkt hij zijn eigen zet te horen. Ja, mijn bro, het lijkt voor mij ook zo. Hij wil je horen, mijn pa is hem klaar uitgesmeed uit de jaar. Maar alles zien elkaar nog via. Nou ja, en zoeken wel voor moeilijkheid. Kijk niet wat maak ik, zeg hij onker. Kijk niet wat maak ik. Ik denk die meisje wie zij om mij te ritten. Weet zij wie is ik? Ik is een van die mooiste guys in Mosselbaai. Wie denkt zij wie zij? Zij is net een normale meisje. Nog nooit het een motje zo aan mij gepraat, mijn bro. Zij voelt nou kwaai omdat zij mij reed zegt. Haha, zij liegt. Maar ja, bro van mij, ik wil niet hij van mijn borst afgekregen. Ik is aan mijn Perusa, aan de koepen, als een movie. En aan movies met broeike met Zico. Gang, alle nidos, dus pull up in een Vito. Beats is Nino, zots op je beats en een sieve is Skimo. Mijn bro, ik heb heel wat veel te zien. Had je wat om te zeggen? Mijn pa niet, maar wil je niet. Maar op elke meisje wil aankloppen wat ze zien langs het pad. Nee, mijn bro, ik klop elke meisje aan. Zij geloven nog altijd, zij is een player. Weet je hoe stupid klinkt zij? En ze praat net die meisjes. Oh, kan ze niet zien hoe lachen en klaar voor jou niet. Zij is zoals iemand wat allemaal wat zij is. Mijn bra, zij moet daar nonsens los man. Zij is in die comment secties van de goed meisjes. Zij vertellen hoe sexy alle is. Nee mijn bro? Ja mijn bra, ik kan niet nou meer met jou niet. Je kan je afschrijven, maar hij niet bro.